Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat er een man dood aangetroffen is op straat. Vannacht om 1:30 stuurde de centrale van de politie een eenheid naar de Javastraat. Er was een melding binnengekomen over een man die vermoedelijk onder invloed van alcohol op straat lag te slapen. Maar bij aankomst trof de eenheid een man liggend op de grond aan die geen teken van leven meer vertoonde. Er werd weliswaar direct een ambulance opgeroepen, maar ook die stelde vast dat de man niet meer reageerde. De politiearts werd ingeschakeld en constateerde vervolgens officieel het overlijden van de man. Maar wat zich precies heeft voorgedaan, dat wordt nog onderzocht door de politie. 3 verdachten in corruptieonderzoek vrijgelaten. 3 verdachten in de corruptiezaak bij de UOOW zijn gisteren weer op vrije voeten gesteld, maar ze blijven verdachten. Onder degenen die zijn vrijgelaten bevindt zich de eigenaar van een aannemersbedrijf. Ook de vrouw die begin deze week was aangehouden is alweer vrijgelaten, samen met een andere verdachte. De Extra schrijft er vandaag over omdat er nog steeds verdachten in detentie zijn, waaronder een man met de Haitiaanse nationaliteit. En hij werd deze week aangehouden kort nadat hij uit het buitenland was aangekomen. De arrestaties zijn een gevolg van een langlopend onderzoek naar mogelijke corruptie binnen het UOOW van het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. En UOOW is het voormalige dienst Openbare Werken. Veel vragen over ambulance. George Hernandez van de APVO laat weten dat de tekortkomingen van de Iveco-ambulance talrijk zijn. Werknemers van ambulancedienst van de FKAK hebben aan de bel getrokken en daarom heeft de APVO, vertegenwoordigd door George Hernandez en Gregory Wilson, een bezoek gebracht aan de ambulancedienst. Een van de 2 nieuwe aangeschafte ambulances is afkomstig uit China van het merk Iveco en die is hoger dan normaal. Nou lijken er problemen te zijn dat hij daarmee niet in de eerste hulp van het CMC kan komen, maar volgens Hernandez zijn er meer problemen die niet alleen de veiligheid van de werknemers, maar ook de veiligheid van de patiënten in gevaar kunnen brengen. Het gaat namelijk om een hoger toestel en als het snel rijdt, dan kan het mogelijk vallen in de bocht. Het risico op kantelen is groot. Er is geen communicatiesysteem tussen de chauffeur en de paramedici en de bestuurdersstoel is klein, zodat sommige chauffeurs er niet in passen vanwege hun forse postuur. De Iveco is ontworpen voor de Chinese markt, waar mensen over het algemeen kleiner zijn dan de inwoners van Curaçao. En zo zijn er meer zaken die eigenlijk niet goed zijn verlopen. En de APVO gaat daar maandag een brief over schrijven naar de directie van de FKAK en de regering, om in ieder geval op te wijzen op alle zaken die de APVO heeft geconstateerd. Lo Martinez is niet blij met uitstel. De politiek leider van de partij CEM, Miguelangelo Lo Martinez, laat op Facebook weten dat hij niet tevreden is dat zijn zaak is uitgesteld tot september. De behandeling stond gepland op 11 juni. Zoals bekend werd Lo Martinez in november vorig jaar aangehouden. Op 28 februari verscheen hij voor de rechter tijdens een proforma zitting. Toen werd besloten dat de zaak in juni zou worden behandeld, maar nu wordt dat pas in september verwacht. Het Openbaar Ministerie beschuldigt Martinez van meerdere drugstransporten vanuit Nederland, Panama, de Dominicaanse Republiek, België en Frankrijk. Na zijn arrestatie trad Martinez terug als statenlid. Werknemers leggen werk neer bij Advent. Deze week hebben werknemers van Antillian Adventist Hospital, beter bekend als het Advent ziekenhuis, zich op de parkeerplaats van het ziekenhuis verzameld met vertegenwoordigers van de vakbond CBV. Daarmee zijn ze weggelopen van hun werk. Ze zijn het niet eens dat de directie van het ziekenhuis zich volgens hen niet houdt aan de afspraken die eerder met de vakbond zijn gemaakt. De situatie escaleerde dusdanig dat er aanzienlijke druk nodig was om de directrice van het ziekenhuis aan tafel te krijgen. Er wordt nu over gesproken, maar toch is de situatie gespannen. Het overleg van deze week heeft nog niet tot een akkoord geleid. En het lijkt erop dat de partijen steeds verder van elkaar verwijderd zijn, maar toch moet er nog verder gesproken worden. Er staat een vervolgbijeenkomst gepland op 3 juni om 3 uur 's middags, met als doel een oplossing te vinden voor de ontstaande impasse tussen het ziekenhuis en het personeel. Ongeluk tussen 2 SUV's, dat gebeurde gisteren op de kruising van de Santa Rosaweg
en de Perseusweg. Daar vond een ernstig verkeersongeval plaats. 2 SUV's reden met hoge snelheid tegen elkaar op. Eén van de 2 auto's is op de bestuurszijde terechtgekomen, is dus gekanteld. En daardoor kon de passagier er niet meer uit. Dat betreft volgens ooggetuigen een oudere man. En de brandweer moest komen om de voorruit weg te knippen, zodat de man in de ambulance geplaatst kon worden en direct naar het ziekenhuis kon worden gebracht voor verdere behandeling. De andere chauffeur raakte gewond, maar werd doorverwezen naar behandeling door ambulancepersoneel naar diens huisarts. Vrouw vlucht voor politie. Agenten die gisteren aan het patrouilleren waren in de omgeving van Tony Kunci merkten dat een voertuig de verkeerde kant van een weg inreed. Het was een verboden bord, toch ging de auto daarin. De politie gaf de bestuurder het bevel om te stoppen, maar de auto ging er vandoor. Dat leidde uiteindelijk tot een achtervolging en die stopte bij een resort in de wijk Santa Rosa. De vrouwelijke bestuurder rende toen uit haar wagen. Ze liet slippers achter, haar telefoon achter en die zijn allemaal in beslag genomen. Ook de auto is in beslag genomen, maar de vrouw is nog steeds spoorloos. En daarmee zijn we aangekomen aan de eerste ronde van het nieuws. Even een break, zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Miss Teenage Curaçao 2025 is bekend en dat is Talina Gil. Gisteren vond georganiseerd door de QMQ Organization de Miss Teenage Curaçao verkiezing plaats. 8 jonge dames streden om de felbegeerde titel. Er waren verschillende presentaties, ook werd er gedanst en er werd interviews gehouden. Er was een badkledingpresentatie en uiteindelijk ging de eerste plaats naar Talina Gil. Eerste finaliste werd Angeli Virginia. En de minister van SOAW, mevrouw Dayanara Chinalin, overhandigde de kroon aan Miss Teenage. En ook de minister van Justitie en tevens BPD was aanwezig, Shelton Hato. Dan gaan we naar Bonaire, want die hebben een bezoek gekregen van staatssecretaris Zsolt Szabo. En het was een uitgebreid bezoek, 3 dagen lang was hij op Bonaire. En voor hem stonden goed bestuur en lokaal ondernemerschap centraal. Hij heeft een bezoek gebracht aan het IND-kantoor bij de Immigratie- en Naturalisatiedienst. Hij is onder meer heeft hij gesproken met de speciaal gezant Edison Reina. En hij ging met leden van Pro Lagoon naar de zorgelijke situatie bij afvalverwerker Celibon. Verder benadrukte hij dat een van zijn speerpunten van de reis economische zelfredzaamheid was. Daarom bezocht hij een kippenboerderij en ging hij verder praten met andere ondernemers en keek hij ook bij de stichting Voedselbank Bonaire. Er is een bezoek gebracht aan de waterzuiveringsinstallatie van WEB. En er is een bezoek gebracht daadwerkelijk aan afvalstortplaats Celibon in aanwezigheid van waarnemend Rijksvertegenwoordiger Jan Helmond. Er is gegaan naar een MBO Bonaire over een techniekopleiding.
Hij heeft gesproken met de CEO Jamil Laster van Curoil en hij heeft gesproken over toerisme met Tourism Corporation Bonaire. Ook heeft hij gesproken met de Bonaire Hotel- en Toerismeorganisatie Bonhata. En tot slot ging hij met de boot naar Klein Bonaire onder leiding van Stinapa Bonaire. Deze stichting is verantwoordelijk voor het beheer van de nationale parken op Bonaire. Zo ook die op Klein Bonaire, waar ze inheemse bomen planten om de vegetatie op Klein Bonaire te herstellen. En gekleed in korte broek mocht Sabo daar zijn eigen zaboom planten. Wat hem betreft was het een geslaagd bezoek waar weer heel veel aandacht is gegaan naar goed bestuur, maar vooral naar lokaal ondernemerschap, naar initiatieven, naar zaken die daadwerkelijk van belang zijn voor Bonaire. En hij kijkt terug op een positief bezoek. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. De vicepresident van Guyana heeft gisteren de verkiezing die Venezuela heeft georganiseerd om autoriteiten te kiezen voor de regio Essequibo als een mislukking bestempeld. Essequibo is deel van Guyana, maar wordt ook door Venezuela opgeëist. Er waren verkiezingen op 25 mei waarbij een gouverneur en 8 parlementsleden werden verkozen om het gebied met een rijke olie- en minerale hulpbronnen te vertegenwoordigen. Maar volgens de vicepresident van Guyana, Bharat Jagdeo, waren de verkiezingen illegaal en frauduleus. Ze zijn een mislukking volgens elke standaard. Hij benadrukte dat het volk van Guyana instinctief genetisch weet dat elk stukje van ons grondgebied van ons is. Niemand wil deel uitmaken van Venezuela. Dit is een soeverein Guyanees gebied. Hij ontkende dat mensen naar Venezuela zijn overgestoken om aan de verkiezingen deel te nemen. En op die manier zegt de Guyaanse autoriteiten dat elke Venezolaan die in Guyana woont en aan de verkiezingen deelnam, onmiddellijk zou worden gedeporteerd. Iedereen die probeert onze soevereiniteit te ondermijnen zal worden vervolgd. Harde woorden over een conflict wat al langere tijd gaande is. Guyana heeft het Internationaal Gerechtshof van de Verenigde Naties gevraagd om de grenzen te bevestigen, zoals die zijn vastgesteld in een arbitrage-uitspraak uit 1899. Venezuela op haar beurt beroept zich op het akkoord van Genève, waar werd onderhandeld over de onafhankelijkheid van Guyana. En die zegt dat er dus een deel, of in ieder geval een belangrijk deel van Essequibo bij Venezuela zou behoren. Nou, het is nog lang niet afgelopen en we houden de situatie voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws hier in de regio voor u in de gaten houden. Dat blijven we doen en ik hoop dat u ook blijft kijken. Het allerbeste, tot ziens, dag.